je dit naar je werk? Volle plezier op school. Nou, ik ben vroeger bij Remmers met de holle en dan wel weg van de regen. En je kerst nog eens even 4 minuten even staan. Ja, ik heb gewoon bij andere werkgevers gewerkt en daar ging het nooit echt lekker vlot. Ik moest echt begeleiding hebben en dat was er eigenlijk nooit, begeleiding. Caparis is voor mij ook wel een dagbesteding. Dat ik gewoon toch een aantal dagen ergens naartoe kan, hè, voor een dagbesteding. En natuurlijk ook wel voor wat extra geld, hè, want je verdient ook nog wat. Maar stel je voor, hè, die leven bestaat al uit een wereldonzekerheid. En dat is die vraag mij zelfs. Heb ik wel werk? Het is zo simpel. We praten hier net over een machine. We praten hier over mensen. Caparis is de grootste sociale werkvoorziening in Friesland. Er werk je 2200 mensen met een afstand aan de arbeidsmarkt. Het bedrijf stiert onder druk. Het beetje wat je ziet is dat de bezuinigingen van het Rijk die worden een beetje afgewikkeld op de gemeente. De inviering van de participatiewet in 2015 zorgt voor onwissigends. Wat willen we? Respect! Wat willen we? Wat betekent Caparis voor de werknemers? En hoe zocht de toekomst van het bedrijf eruit? 8 gemeenten moeten daarover besluiten. Goedemorgen. Lekker. Goedemorgen Jelle. Ik ben nu bezig voor de dagbesteding, de koffie en de thee. Dit doe ik elke dag. Ik heb overal wel gewerkt, maar dat liep altijd weer op de begeleiding en dat alles bij mij gewoon traag ging. En dat is gewoon jammer. En hier bij Caparis is er genoeg begeleiding en daar kan je echt je ei kwijt. En als jij je even bezig wil houden met de bestellingen voor morgen. Ja. Ja, dan schrijf je de Goed. namen even op, ook Ja. als ze al betaald hebben. Oké, Ja? prima, ja. Alsjeblieft. Moet daar Je staan? hoeft niet uit te leggen wat er in het broodje zit, want dan kun je verwijzen naar het bord. Daar Ja. staan, in de Die hoek. ja. Oké. Ja? Goed. Goed zo. Ja. Bij een normaal mens komt het snel binnen, bij mij komt het gewoon heel traag binnen. En ja, dan, als het dan niet lukt, dan word ik heel erg onzeker daarin. Want dan wil ik het wel, maar dan word ik heel onzeker als het gewoon niet direct lukt. En wat gebeurt er dan met jij? Dan krijg ik hoofdpijn. En dat is gelukkig nou wel een stuk minder op Caparis. Maar ik had dat wel bij de andere werkgevers. Wat is dat? Dus met oude kaas, peer en walnoten. Dus voor morgen. Van nu? Nee, voor morgen. Ah. En soms vinden ze het lekker en soms niet. Ik vind het voor mijzelf gewoon een uitkomst dat ik hier werk. Ik heb heel lang thuis gezeten. En ik vind dit gewoon... Je komt in een warm bad. Ja, kipfilet. Waar valt dat onder? Onder ham, hè? 1,10 €. Wil je helpen, Naomi? Raymond is een boeienwerker, is een gezellig iemand. Maar altijd serieus met wijze qua werk ieder ik wil. Alleen hij heeft gewoon meer begeleiding nodig. Ik merk het dat ik sowieso de taken elke dag aan hem met u delen, maar ik net over de hele dag bezoek. Dus vlak voor de pauze, maar dat wij mij al dat ik hem al uitlees waar hij in de pauze gaat staan. En dat is juist wat hij nodig heeft qua structuur. En dat is duidelijkheid. Ik kan met iedereen wel leuk opschieten en dat had ik op andere werkplekken niet. Dat was toch allemaal... Iedereen deed toch dingen voor zichzelf en hier ben je met toch een heel team. Gewoon heel gemoedelijk. En dat doet mij wel heel goed. Dat maakt mij wel heel gelukkig, ja. Nou, dat ik weer wat standvastigheid heb in het werk, ja. Pas op met de regen, hè? Want je avond kon ik meer afvallen, hè? Dat heeft wel in de gaten. Assemblage van fietsen, rijwielen, we hebben een grafisch bedrijf, we hebben een kwekerij, we doen voor een aantal gemeenten bijvoorbeeld de post, we hebben skimactiviteit, we hebben voedingsverpakkingsactiviteiten, maar we hebben ook non-food verpakkingsactiviteiten.
Door er een tijdrip komen en dan maakt er een connector op. Nou, hier werken vooral mensen die bij het talent wat ze hebben, in gelegenheid gesteld worden in het tempo wat ze onkennen, de werkzaamheden verrichten, wat past bij hun talent. En dat betekent dat sommige mensen mooi alleen boeten hun werk kennen. Maar we hebben afdelingen waarin we heel erg beschut, prikkelluw noemen we dat. Mensen eigenlijk op hun eigen fjouwerkantometers werklitten doen. Wat past bij hun en dat mij ook in een oor tempo. We hebben net de idee dat we wereldverbeteraars wezen maaien. Maar verbetering houdt bijvoorbeeld in dat de mensen een structuur biedt. Door ze rust, reinheid, regelmaat te bieden. Een reden om op te staan maar. Werk jou daar mooi handen en voeten aan. En opleiding, daarmee list ik zien van... Kunnen we echt proberen dat talent was het hest nog een beetje te laten groeien. Hey Henk, hoe is het jongen? Goed. Wat ben je aan het doen? Een doos plakken. Kijk eens, daar zijn ze. Goedemorgen. Dit is mijn mooie museum, hè? Het kost tijd en energie. Volgens mij is dat ook waar meer voor bedoeld is. Hè? Om net mensen uit te sluiten, maar energie erin te steken om mijlkoor er iets moois van te maken. Alle dagen op mij. Nee, maar die baard van mij is mooier. Hou op, man. Die is toch veel mooier dan wat Jaap heeft. Nee, maar binnen. Jij bent een beetje grijs gewoon. Ja. Jenny, wat doe je dat fijn? Ja. Nou, ik ben vroeger nog bij Remmen met de hollen en dan wel weg van de regen. En je kerst nog eens even 4 minuten even staan. Ja, nou ja, dan mag je even pas op de plaats nemen. Vroeger had ik nog in het tuincentrum werken en zei, dat weer samen te zitten. Ja, en sta je erin. Ik kon wel vernemen dat er wat druk op zit. En toen dacht ik al, ik weet het net. Wat gebeurt er dan met jou als die druk erop komt? Dan word ik heel erg waardig samen te zitten. En dat is eigenlijk net een pretje elke dag om zo'n uur op bed leren maken. Want je moet ik nou je eigen leven leiden, bij het werk om, vind ik. Ja, de dokter zei dat ik leef in 2 lichamen. Nou ja, mijn ene lichaam die wil de goede kant op en oren, die drukt het naar de orenkant aan. Ja, en dan mag je dat is wel moeilijk samen te zitten. Toen een moment, toen een koe die zei, doe het beter maar naar je, toen werd het nog wel een groep kapares. Toen kan het beter daar maar heen gaan. Maar ja, op zich is dat ons kat in de rood werd. Dan ben je wel wat relaxter. Is er wel gelukkiger van worden dat dit plak heeft? Ja, natuurlijk. En het jouw ook wel voldoening. En de meesten waarderen je hier, dus dat scheelt ik. Waardering is belangrijk. Ja, daarom. En dan dat is toch het mooie eraan. Hartstikke interessant door het sponsor. Of hoe vaak gebeurt dat eigenlijk, dat zie je deel komen? Eigenlijk succes te min. Want ik vind dat het zeker de moeite loont om te zien naar wat gebeurt er bij u binnen de morgen. En die eigenlijk op die manier informatie te vergaren. Om eigenlijk beelden te vormen. En tegelijkertijd ook te zien hoe welke mensen hebben het überhaupt. Je moet je voorstellen dat je in de gemeente Achterkaspen werkt. En de politiek praat over die bedrijf als een tent. Met grote misstanden. Daarom ga ik vaak zijn, als ik op bezoek kom in Rieën, worden die in broeken die kunnen passen in de politieke arena, maar die passen net in de werkelijkheid van de mensen die bij mij werken. Als dan in die donut-economie denkst, dan zul je zeggen van deze groep moet er gewoon middenin zitten en daar moeten we maar elkaar omheen stingen. Want dat had deze mensen verzinnen, want ze hadden net zelf verkozen om de talenten te hebben die ze hebben. Maar dat is soms echt toeval of pech. En ze hadden er gewoon bij en ze hadden recht op een plakje. En ik ben er apen trots op wat ik zo wat zal weer doen. En dan denk ik van, ja, dat zal mijn verhaal wezen. De gedachte van het SW-bedrijf is vroeger heel simpel. Er zit een soort solidariteitsgedachte achter. En dan betekent het wel dat als je collega's hebt die bijvoorbeeld meer mogelijkheden hebben
en meer kunnen verdienen. Als dat combineert met mensen die krijgen wel wat minder verdienen, kies toch wel naar een gemiddelde dat dan zijn zo de hele linie is 0. En ik zag dat uiteindelijk de ontwikkeling van de Aron 2 jaar geweest is. Dat onze cash cows, dus waar we een mooi rendement op maken, die worden eruit halen. Toch naar geen aandeelhouders. Toch de gemeente. Ja. En daar Wat hellen ze eruit? Nou, bijvoorbeeld de groenvoorziening. Oogstellingwerf is toch nog met 12 fase groen zelf doen. Ik weet dat wij afspreken hier dat er een soort herenakkoord wie even een pas op de plaats. En die komen gewoon terug. Die bellen je nou. Er lopen nog meer mensen uit mijn bedrijf. Maar we gaan geen afspraak meer maken, want je moet betalen. Want als je bij mij de meest kan helpen, dan heb ik kaderoer en machines over. Ja, dit is gewoon geen afspraak niet. Wat is net de consequentie als een gemeente als die Zerkse deal zei van wij stappen eruit? Nou ja, dan krijgt dat zit in het construct Caparis. Dan wordt het een tease die moest proberen uit te prutsen. Want wij krijgen de meesten via de gemeenschappelijke regeling onleveren in de NV. Om niet. Hoe gaat dat dan in? Gaan de meesten uit de GR van het padje TTX-deel en moet dat dan naar het padje van welke gemeente moet het dan heen? Waar komen de meesten dan te zitten? Of moet er iets aparts voor georganiseerd worden? Als we dan verrekenen moeten, hoe gaan we dan verrekenen? En het is minder makkelijk dan we vaak denken. Ik zeg, ik heb een aandelenpakket van TTX, dat had ook een krap 8%. Nou ja, ik verkeer in mijn 8% aandeel. Ja, ik weet net wat de nominale waarde per aandeel is, maar ik ben bang dat die onder 0 staan. Dus dan moet je er echt nog van betalen. Nou, dan wordt het al heel wel ingewikkeld, want stel een massa van betalen. En door herstel te kwart in het sociaal domein. Goos dan waarschijnlijk, we beslissen dan er maar net uit. Maar als er net uit was, maar door best net het eerst maar de gang van zaken, hoe goos dan besluitvorming handen voor het niet aan? Dus het hing het maar elkaar samen. En het begint nevens mij met iets heel eenvoudigs. Hest in beeld hoe zo als gemeente omgaan was met de participatiewet. En kiest daar dan ook bij invullen welke rol Caparis daarin kan spelen. Even een hou in. Ja, zeker. Even. Komt even een dopje. Keurig even op het potje. Hè? Ik ben begonnen met de lagere school natuurlijk. En toen vervolgens ben ik naar de landbouwschool gegaan. Het agrarisch onderwijs hier in Heerenveen. En dan heb ik de richting het veeteelt gedaan. Dus een hele andere kant. En daarna ben ik naar het KMBO gegaan, kort middelbaar beroepsonderwijs in Zwolle voor de grafische techniek. Dat is dus voor de drukkerij. Nou, dat ging wel goed hoor. Ja, ik ben er goed doorheen gekomen, want ik heb de opleiding ook af kunnen maken van de grafische school. Dus ja. Kijk, dan ziet u dat het er gewoon opgeschoven wordt. Hè? Dat het net zo lang tot de plaat vol is. Even kijken. Dus een licht autistische handicap. En dat is de reden waarom ik beter bij een sociale werkvoorziening kan werken dan bij het vrije bedrijf. Dan kan het wel eens dat het werktempo te veel wordt of zo. Hè? Dat je een beetje, ja, het lijkt toch wel een beetje burn-out kan raken. Hè? Het moet dan wel werken. Het zal misschien wel kunnen als het werk gewoon aangepast is. Hè? Maar daar zitten heel veel mensen bij de sociale werkvoorziening mee hoor. Het is wel wat lawaaiig, maar we hebben oordopjes, hè? Dus dat scheelt. Je hoort wel inderdaad wat prikkels, hè? Ja, dat is altijd geweest hier, hoor, bij de dokterbaan. Caparis is voor mij ook wel een dagbesteding. Dat ik gewoon toch een aantal dagen ergens naartoe kan, hè? Voor een dagbesteding en natuurlijk ook wel voor wat extra geld, hè? Want je verdient ook nog wat, ja. Ja, het is weer ietsje beter dan de uitkering, hè? Natuurlijk, ja. Tot morgen. Hoi. Worst? Ja, leuk. Heel leuk. Worst, als je spulletjes hebben. Ja, weer koffie? Hoe belangrijk is het voor Jim dat Raymond bij Caparis werkt? Het is heel belangrijk voor ons, ook omdat wij zelf natuurlijk werken. En
Als je op een bepaalde leeftijd en je weet niet meer wat je wel kan of niet kan. En hier laten ze hem gewoon hemzelf wezen. Zijn eigen waarde en zijn eigen kunnen. En dat is heel belangrijk en helemaal in deze maatschappij. En is het zwaar genoeg, man? Ja, heel erg. Ja. Helemaal voor 2 jaar terug, toen hij natuurlijk zelf op een gegeven moment zei... Ik weet niet meer wat ik wel kan. Als je Raymond hoort praten, die is verbaal best wel sterk. Maar er ontbreken wel wat dingen. Het is een heel blij kind. En wat je hoort dan wel eens van oude klasgenootjes, moeders. Mijn kind is floor manager of die is dit. Mijn kind is heel blij met zijn werk. En daar ben ik blij om. En ik ben blij dat hij daar de kans krijgt. En hoe ze daar winnen, daar ben ik echt super blij om. En hij zelf ook. Hij staat 's morgens 5:20 op. Nooit ergens. Hè. De druk is er niet zo. Hij is iemand daar. Hij kent leuk met iedereen en hij doet de dingen. Het is een stukje voldoening, denk ik. Hij draagt ergens aan bij. En we krijgen een koude weer. Vorst en mist en kou. Maar ze nou nog wel even eten? Ja, ik moet helemaal lekker eten. Maar nu de dag met de bladberader rennen maar helemaal zo weer werk, ja. En waarom was het toch gauw even eten? Maar ik zit volgens mij mijn darm, dus die moet wel zijn werk doen, zei de dokter. En het is ik, als je brood zenuwachtig bent of zo, dit en dat, dan heb je er ook meer les van. En heeft je nou een speciale opleiding voor Han? Ja. Ja, vroeger had ik het zelf gewoon een beetje mijn mbo-opleiding en nu heb ik het weg. Ja, dat is dan ook wel gildig, maar nu heb ik het weer 4 keer paar, dus ik weer dingen. 2 dagen. Oké. Maar de beste zijn hovenier. Ja, planten is mijn hobby. Ik zou nog even een BM komen zaaien. Mijn hobby's zijn fotografie, computerwerk, bewerkingsprogramma's voor de foto's en voor de video. Wat is dat er nou precies voor? Ik heb een keer een foto opgestuurd naar de redactie van bijvoorbeeld de Heerenveense krant. Dan komt het er toch op een gegeven moment op, hè? Als het echt een nieuwsfeit is, hè? Ja. Wat is dit, Frank? Ja, dit is de afbraak van woningen in Heerenveen Midden aan de Sieger van der Laanstraat. En dit gaat dan over de Sinterklaas-intocht Heerenveen. Hoi! Hey, ik had je gisteren gemist. Het was gisteren een dagje vrij, dus ik had je niet gesproken. Dus, hoe is het voor de rest? Ja, verder wel goed, joh. Ja? Ja, met de vrouw en kinderen, ja, gaat wel zo gangetje. Wat doet de begeleider voor hij? Ja, dat is net in woorden nu te drukken, die is top, zou maar te zeggen. Met Johan doe ik het ziekteverzuim, zijn verlof, gewoon alles wat persoonlijk om hem heen staat. En de Staatsbos doet het werk. Hey Johan. Hoi. Ja, goed. Kijk, ik heb een kaartje bij me. Ja? Ik wil eens even weten van je wat je allemaal gedaan hebt vandaag al. Nou, we hebben vandaag een boom gezaagd, we hebben gebladblaast, gemaaid. Nou, ja. En de prullenbakken zijn weer klaar. Nou, kijk, en dat is allemaal weer klaar. Een drukke dag vandaag. Ja, echt wel. Ja, de jongens zijn helemaal blij hier. In een element. Ze weten de weg ondertussen na 3 jaar. En ja, dat is hartstikke fijn werken. Ik hoef ze inderdaad alleen maar een kaartje te geven. En het gaat vanzelf. En hoe fijn is het voor een boswachter dat je dit soort lang hebt? Ja, anders moet ik alles zelf doen. Is dat zo? Ja, dan ga ik zelf die slagbomen plaatsen en borden plaatsen en bladblazen en picknickbanken repareren en noem het maar op. Ja. Hoe is het met je schoonvader? Ja, het gaat wel weer redelijk. Ja, is goed. Johan kan gewoon niet tegen druk. Dus als de werkdruk te hoog wordt, haakt hij af. En dat is gewoon jammer van dit soort jongens. En waar merk je dat bij hem, hoor? Wordt hij druk? Gaat hij niet slapen?
Gaat alles door zijn hoofd heen malen. En dan moet je gewoon eventjes aan de rem trekken. En dan moet je hem gewoon eigenlijk weer even met zijn benen op de aarde neerzetten. Rust gunnen en rust geven. En dan komt hij vanzelf alweer. Nou ja, we proberen vooral ook in te steken op werkleiders die net alleen een eigen van, dan moest je er naar de link doen, maar die ook proberen eigen te hebben van en hoe gaat het nou met een collega? Show hem ook langzaam een futzakje. En kunnen we hem dan ook daarin helpen? Nou, in het begin was ook heel veel het sociale contact naar andere mensen. Dat was natuurlijk veel minder, hè? Want dat is bekend bij autisme. Hè? Het naar buiten komen, hè? Naar andere mensen toe. Hè? Het contact leggen, hè? De communicatie is veel minder. Hè? Maar dat is al wat verbeterd, hoor. Dat is al een heel stuk verbeterd met vroeger, gelukkig wel. En hoe is dat verbeteren? Hoe is dat zelf doen of is het hulp? Nou, ik heb er ook wel wat hulp bij gehad. Ik heb ook nog eens een keer van de sociale vaardigheid zo'n cursus gehad. Ja. Door Frank zijn beperking had een heleboel duidelijkheid nodig. Frank die moet weten wat er aan taai is en dat geeft hem je bieden. Hij krijgt ook werk dat er precies weet van wat wil en wat net. Dat is een kwaliteit van Frank, dus dat benutten we. En ja, als het op een oorplak net beend wordt, dan zal Frank die zal oujekje, die zal druk vielen en dan gaat het op de duur waarschijnlijk net goed maaien. Ik vind het hartstikke mooi om met de mensen die hier werken, om een prestatiedeel te zetten en ervoor te zorgen dat de mensen dat hier ik nog hun zin hebben. En het gros heeft het hier gewoon het zin. Die hebben een doel in het leven, terug hier te werken en ervoor te zorgen dat de klanten hun producten op tijd krijgen. En dat alles er goed en netjes uitziet. En dat jouwt een heleboel voldoening. Hey Raymond. Hey. Hey, heb jij even tijd? Ik heb tijd. Even een evaluatiegesprek over. Prima, doen we even. Ja. Even mee. Dus wat Raymond betreft is het ook een stuk opbouw van vertrouwen. Nou, en als je dat één keer hebt, dan kan je dus doorborduren, om het zo maar te noemen. Dan kun je uitdagingen nagaan, dan kun je verplaatsingen maken. Want hij weet, hij kan terugvallen op de opleiding. Je bent ongeveer nu een week of 4 in de kantine. Gaat goed. Het gaat naar mijn wens. En wat gaat er allemaal naar wens? Nou, leuke mensen, leuke werkzaamheden. Ja, niet altijd is het koek en ei hoor. Echt niet. Hè. Weet je, zeggen van verscheidenheid in de problematiek geeft wel eens problemen. Maar als je het meteen op een goede manier oppakt en daar wat mee doet. Hè, als 2 ruzie hebben, nou kan. En gewoon oppakken, even bij elkaar uitspreken en klaar is het. We zitten nog thuis. Het is zo'n december. Ja, zo'n december is voor Paars een belangrijke dag. Je hoort met al dus 8 aandeelhoudende gemeenten en dan de beide wethouders, zowel de wethouder van de GR als van de aandeelhoudersvergadering, hebben we een meeting waarin we het zullen hebben over en hoe gaan we verder met Paars. Maar dit verhaal jij al heel lang. Het punt is dat het bedrijf steeds dichter bij een moment komt dat we net weer om kennen en echt ondergang moeten mij ofwel uitbouwen of liquideren gaan. En ik denk dat we al rond hier nog wel steeds een beetje de ruimte hebben om te denken van nou, we kunnen al wel een keer een slag op de rotonde. Maar dat punt is er nou wel, is wel in de buurt dat we zeggen van we moeten een aanslag nemen. En waarom is dat punt van die aanslag er nou? Omdat iedereen wel snapt dat het omgriem van Aron Jern, het bedrijf, maar vooral de meesten, een heleboel onrust opleveren heeft. En dat we uiteindelijk maar een de verkeerde dingen ontvangen. Ik werk hier nu een jochentje hier en eigenlijk ben we al die jochentje hier ben we in beweging. In transitie hier dat. Er verandert altijd wel wat. En dat heeft te maken met vooral met het regeren, met de wetten die er betaald worden. En als Caparis ben we ook wel bekend, hè? Daar gebeurt ook een hele protte. Hoe is dat voor mensen die hier werken? Dat is net altijd makkelijk. Mensen hebben daar wel eens last van. De mensen die lezen het in de kranten en de mensen die jaren de biodiversiteit en dan worden ze er wel maar geconfronteerd. En ja, daar moet je maar weer uitlezen. Wil dat je zelf je best doen. Ja, we hebben vanochtend ook een paar bomen, maar dat is naaldhoutbomen, dus dat komt er niet bij. Want het kan niet in de kachel, hè?
Nou, ik werk hier 20 jaar. Ik weet niks anders dan dat het altijd storm is. Ik merk nu wel dat we wel het laatste jaar wel wat rustiger wordt. Nou maten, dit hebben we van de week even gedaan. Ja, even gezaagd, een beetje gekloofd en nou ja, de hele mikmak. Nou, het is natuurlijk niet leuk. Het is niet leuk, je hoort de jongens er ook over in de kantine onder de koffie dat het gewoon niet leuk is. Want we zijn gewoon net echte mensen. En we werken gewoon en we doen gewoon lekker ons ding. En dat willen we ook, we willen gewoon lekker werken. Dat is uiteindelijk ons doel. Dan gaan we door die deur zo meteen. Het hoeft niet negatief in het nieuws. Nee. Maar het stiet wel onder druk. Ja, en dat vind ik wel jammer. Wat zou het betutten als er geen kabaris weer voor die? Nou, dan zou ik weer thuis zitten, denk ik. Dan moet ik weer de uitkering aanvragen. Nou, dan zou ik weer thuis zitten en misschien weer de boodschappen doen voor Moeke. En voor opa en oma. Hè, ik moet nog meer dan 30 jaar. Het moet wel werk blijven natuurlijk. Afbouw, daar hebben we eigenlijk maar niks aan. Want er komen meer mensen met handicap, die komen dan toch weer een beetje langs de zijlijn te staan. Laat het zo zeggen. In de uitkeringen en alles. Ja, dat zit je gewoon thuis natuurlijk. Hè? Ja, ze noemen het ook wel achter de geraniums. Kom je dan te zitten misschien. Maar ja, dat heb ik liever natuurlijk niet. Nee. Ik vind het wel jammer dat mensen die erover beslissen, dat die net al je weten van wat hier gebeurt. En dat ze het over het algemeen dan net hoe mensen hebben, maar over nummers, groepen. Maar je werkt hier in groepen, je werkt al in mensen, individuen. En die ben je wat wurg voor u. Hoe zit het met de impact op dijzelf? Al deze strubbelingen. Ja. Wat gebeurt er nou? Nou wist. Meer lulkens. Ik snap het ze nog net. Wat net? En het is verkeerd dat ik het door, maar sorry. Wist, ik snap het net. Het is zo simpel. We praten hier net over een machine. We praten hier over mensen. En hoe moeilijk het nog is om uiteindelijk dat mensen centraal te stellen. En net allerlei discussie over budgetten en over ombollingen die te krijgen hebben met allerlei zaken als bestuurders, commissarissen, aandeelhouders, weet ik wat meer. Hoe moeilijk het nog is om uiteindelijk daar waar we al jaar van binnen om het leven van elkaar een beetje plezierig te maken, om dat nou centraal te gaan stellen.